weer hartstikke welkom op deze hele bijzondere feestjoene van de LB-band. Dit is de laatste repetitiejoene. En de laatste joene hebben we altijd feest. En dan ga ik het nog net met de leden van de groep oerhoorn, want ik denk, als ik het sabatiet vertel, dan sliepen ze nooit weer. Maar er zijn zo'n die lid binnen van de LB-band, maar die ben al heel erg lang lid. Nadat we muziek maken haar dadelijk, krijg je hem een hele speciale herinnering. Maar ik wil vragen je, zullen we eerst even muziek mindje? Succes, hè? Ja. Ja. 25 jaar bij de LBB. Ja, Nou, wel. nou, alsjeblieft. Ja. En dan krijgen we Klaas Kuiken. Koken. Ja. Klaas, gefeliciteerd. Ja, ja. Ja, oké. Nou, ik hoop dat er een mooi plekje rijdt. Zijn we lekker net? Oh, mooi, fijn. Vind je het leuk? Ja, wel. En wat voor instrument is dit? Wat spelen ze al? Ja, dat is mijn rammelen en wat erbij. Zo. Ja. Verder, nou, gefeliciteerd. Ja, Grote oké. vriend. Ja. Ja, super hè? Super. Ja, nou, we zien. Hey. Hey. Zij krijgt al zei, wij hebben een hele prutte dirigenten. En Ian is de concertmeester hier. En dat is dus Eeltse. En die neemt nou het stakje van mij over. De dirigentenstok. Worst die eens pakken? En wat budget nou heel zachtjes? En nou heel loed? Oh, loed dat doe je met de trommel. En zachtjes doe je dus met het stokje. Goeie. Wat ben je wel man? Ik ben niks aan de man. Ja, dat is mooi rustig. Ja, dat is mooi naar het borden zien. Ja. En maar een wieze spreuk hier achter je. Ja, jongen, hartstikke mooi, hè? Ja, de jeugd maakt er een rotzooi van, hè? Is het zo? Ja, dat is de jeugd, hè? Die hoorde dat vroeger ik? Nee, nou, ik zei net, ik voel het beter hier, maar ik geloof, nee, zo kunnen wij net bedenken. Ik ben vroeger wat oors. Vroeger kwam je jeugd direct net in. Toen wij jong waren, kwam je direct in jeugd in. Als je jeugd in kwam, dan in die oudere mensen, dan kreeg je schap onder de kant, dan konden ze maar opdonderen. Ja? Ja, dat kun je maar rustig berekenen. Dat was vroeger wel oors hier. Maar waarom doe je dat net, want? Nee, geen grap. Hoe wij ik naar de normaal wel. Nee.
Nou, zo'n pruttelende met die blauwe petten. Maar wat dien je dan in je jeugd? Wat weet je in? Ja. Ik ben van alles. Nou ja, hetzelfde wat Noorden ben ik. Ik kan, maar ja, kattenkwaad had ik gehoord. Hij vernielde alles. Maar Denk ook maar net op in waar we vroeger al in. wie is van vroeger net zijn best, niet? Ik ben een hele goeie in. Oh, oh. Ja, dat is goed. Ze is al je. Ja, dat is het al, ja. Dat zei ze al, ja. Ja, maar ik zei het van mezelf. En dan hoor hoe dat ik net zei.